De chikungunya-uitbraak in Suriname heeft zich in korte tijd ontwikkeld tot een groeiend gezondheidsprobleem. De Surinaamse autoriteiten die hebben de chikungunya-uitbraak nog niet onder controle. Niet onder controle omdat de aantallen nog steeds stijgen. Verder hebben wij bestelling geplaatst voor chemicaliën. Wat eind vorig jaar begon met enkele besmettingen, groeide al snel uit naar honderden. Begin maart sprak de minister zelf over meer dan 1300 gevallen en waarschuwde dat de piek nog niet is bereikt. We zitten nu op wat we noemen labbevestigde gevallen op 1357. Inmiddels wordt de situatie ook internationaal gevolgd, terwijl de bestrijding pas op gang is gekomen in verband met late levering van de bestrijdingsmiddelen. Well, hey everybody, this is Robert and welcome to Outbreak News. Now, today I want to take a look at a couple of stories concerning outbreaks of the mosquito-borne virus chikungunya. And one's going to be over here in the Western Hemisphere and the other one's going to be over there off the coast of Africa. So let's go ahead and start closer to home in Suriname. Suriname is a small country in the northeastern part of South America. On each border, it's French Guiana and Guyana. And regional health authorities, the Pan American Health Organization, reported the first locally acquired chikungunya case in the country since 2016 during the week of December 20th, 2025. Now, from that time through the end of January 2026, Suriname had reported 712 suspected cases of chikungunya, and 327 of those were laboratory confirmed, including one fatality. Now, the bulk of the confirmed cases were reported in Paramaribo, the capital, but cases were also reported in other parts of Suriname's 10 districts, Nicarai, Wanaka, and others. The one fatality was reported in Paramaribo, and this case was a 72-year-old male with underlying comorbidities who died on January 26. In de samenleving groeit de bezorgdheid over de verspreiding en de snelheid waarmee het wordt aangepakt. Beste mensen, het blijft bij preventie. Gelukkig zien we ook uit de cijfers dat de meeste mensen die getest worden en positief zijn, het overleven. Ja, als je weerstand goed is, als je goed eet, goed drinkt, goed voor jezelf zorgt, dan moet je binnen 7 tot 10 dagen, moet je, laten we zo zeggen, die ziektemeester worden. Ik vind het heel erg hoor. We vinden het erg omdat wij weten dat volksgezondheid niet functioneert. We weten dat precies de IA zet. We rekenen dat Oesaba Drezine de. Dan lijkt ook preventief voor voorkom asiki. De contacten waren niet in orde. Dus wij moesten eigenlijk van scratch starten. Mine chara boekoko. Aroko, dat je ziet dat men zegt dat hoofdpijn en dit en dat. Heel erg. Het is heel erg. Maar toch want to naweeën. Begin naweeën. Ja. Kan je overhouden. Want dan, bijvoorbeeld, wanneer maar zegt van chronische ziekte. Oké. Toch? Wanneer maar zij gebruikt antistolling, dus je kiest bij je kiezen spuitjes of tablet dat een ervaring amora sani rusten. Ja. Soort, wanneer maar zegt epilepsie. Toch? Dus dat hoor ik niet. Oké. Ik hoor alleen maar, want if this masana up next, I tackle dit zo. Dat sta je. Ja. Wanneer massa kies een beroerte. Toch? Vaak. Want je hebt massa kies chemo. Ze hebben kanker. Ja. En de kiezing. Laten we het voorkomen. En we kunnen het together doen. Terwijl OW in de startblokken staat om landelijk grootscheeps inderdaad grof vuil op te halen. Dat u goed voor uzelf zorgt. En de broedplaatsen van die muskiet helpt elimineren. Door gewoon
dat blikje van uw erf dat waterhout weg te halen, uw bloemenvaas elke dag dat water vernieuwt, u ervoor zorgt dat u repellent gebruikt, de mensen die onder een klamboe moeten slapen, dat die onder een klamboe slapen. Ongunya. Because don't jam in a sap of me aben. Want mosquito zoet me as zoet you je charing we. En je reki kiezen na oso. Het is goed om ook vast te stellen. In de afgelopen 5 jaar, 2025, is er naar zeggen van BOG 1 keer gespoten. Portisma, toch? Adel dit op de mij make one project voor take money in zee. Toch? Want if I go om de Portisma, heeft me geen geld. Maar if I go over een commissie, zijn er subschrijf waarover dingen gaan. Dan zitten ze wel. Chikungunya geeft vaak hoge koorts en kan zorgen voor ernstige gewrichtspijnen. Het herstel kan weken tot maanden duren. Dat verschilt van persoon tot persoon. Bijvoorbeeld, wanneer maar ze een chronische ziekte. Oké. Toch? Wanneer maar zij gebruikt antistolling. Moet het zijn net als van eerste sanide en het ding. COVID, dat money ik kon zien. Ja, ja. Ik vind het heel erg dat aan go naar vaak. Wanneer maar ze heeft epilepsie. Toch? Dus dat hoor ik niet. Oké. Ik hoor alleen maar, want if this masana up next, I tackle this zo. That's you. Terwijl de maatregelen worden opgevoerd, blijft de uitbraak zich verder ontwikkelen. En blijft de vraag hoe snel de verspreiding werkelijk onder controle komt. Mijn naam is Natasja Conrad. Voor Cultuur TV, like, subscribe en share. Fijne dag. Dekyo krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tambum fui ala. Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuiskijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk.
Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Xyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. www.kulturu.com voor de generation them.